heet. En ik zit niet met zomaar een prins, ik zit hier met prins Jeroen. Ik geloof niet dat prinsen achternamen hebben, dus ik klik even uit. Nee, maar in dit geval moet ik dat toch eventjes, het is wel heel interessant dat deze prins Jeroen Eurlings heet. Zoon van de burgemeester van Valkenburg en het jongere broertje van. Ja, dat hoort u natuurlijk heel erg vaak. Ja. En luisteraars, één ding, luister even naar deze stem. Zeg je even goedemorgen. Goedemorgen. Oh, dat valt mee. Ja, ik kan op zich wel een beetje mijn stem weer opwekken. Zeker hier in de vroege ochtend, 7:15, dat is behoorlijk vroeg voor een prins carnaval, zeg maar. En zeker als we al zeker een week bezig zijn met allemaal bezoeken en af te nemen. Ja. En toch wel activiteiten door te nemen. Luisteraars, de prins zit hier prachtig aangekleed tegenover mij. Hij heeft zijn hoed op met schitterende veren. Prachtig blikken juweleriën allemaal om zich heen gehangen. En het enige waar ik eigenlijk een beetje aan kan zien is dat de oogjes nog niet helemaal open staan. En ja, dan de stem. Ik dacht gisteravond, ik ga een beetje op tijd naar bed. Ik denk dat het rond middernacht was en toen hoorde ik ineens buiten live muziek. En ik heb begrepen dat u met uw gevolg daar persoonlijk voor verantwoordelijk bent. Zeker. Leg u dat eens even uit. Ja, de traditie is eigenlijk dat we zondagavond eigenlijk de cafés buiten het centrum bezoeken. En dan worden we altijd begeleid door een zaterharmonie. Dus dat zijn eigenlijk een groep muzikanten die eigenlijk samen een bandje oprichten eigenlijk. Dat is dit keer Brullend Einde geweest. En daar trekken we dan eigenlijk mee door het hele, langs het hele centrum heen. Ja, en we komen ook altijd langs de Prinsentempel, dat is dit keer Hotel Vonken zoals hij zei. En we zagen natuurlijk uw busje staan, dus we dachten, we kunnen natuurlijk niet bij de weg op. Precies, en dan kunnen we natuurlijk niet laten om natuurlijk even een serenade te komen brengen. Het was schitterend. Hartelijk dank. Ik heb nog nooit een serenade van een echte prins gehad. Ik stel voor dat we even gaan naar ontbijten, want jullie moeten natuurlijk wel, het is een belangrijke dag vandaag hier in de Bokkerij. Ja, want vandaag is hier... Ja, dat is een van de hoogtepunten natuurlijk van de carnaval. Dat is natuurlijk de optocht, zeker voor elke prins. Dan sta je op de wagens, je gooit snoep uit, iedereen komt kijken. Dit is denk ik wel een van de grote punten van de carnaval in Valkenburg. We gaan even een aanvang maken met het prinselijke ontbijt hier in het Bokkenrijk. En dan stel ik voor dat jullie Marcelaren even voor een muzikaal intermezzo zorgen. Kan dat? Ja? Leuk. Ik heb echt geen idee. Ik ken alleen, er staat een paard in de gang, maar dan houdt het verder. Dat had ik ook echt waar, serieus. Maar laat maar horen. Ja. Het ligt daar op een tafeltje. Het is een heel groot exemplaar met een vlaggetje, of een lint met een Nederlandse vlag erop. U vervangt dus eigenlijk tijdelijk uw vader, die burgemeester Eurlings van Valkenburg. Dat klopt. Ja, en hoe heeft u het eigenlijk zo ver kunnen schoppen? Heeft u vanwege die connecties dat u prins hier bent geworden? Nou, dat is eigenlijk, er is eigenlijk een commissie die daar over bepaalt wie prins wordt, want je wordt eigenlijk gevraagd. Zo gaat het officieel, ja. Maar de Eurlingsjes die hebben hier natuurlijk wel een beetje carnavalsvingering. Dat klopt, ze hebben het carnavalsbloed zeker in aardig. Kijk. Maar ik moet eerlijk zeggen dat het niet van die kant van het gezin komt. Oh. Maar we zijn namelijk, ik ben zelf eigenlijk al raad van 11 lid al sinds 2007. Okay. Maar mijn broer, Luc, is eigenlijk in 2000... Die thans de camera vasthoudt. Alles wordt opgenomen. Zeker. Nee, die is in 2006 prins geweest. En toen zijn we eigenlijk zo erbij beland. Zie je wel, die Eurlingsjes moet je in de gaten houden. Het is een heel bijzonder moment hier vanochtend in de Prinsentempel, want de tafel zit al vol met uw onderknuppels. En ze zien er allemaal schitterend uit, helemaal ook fris gewassen en zo. Dus ik kan me niet voorstellen, maar ik ben onder de indruk, heren en dames. We gaan lekker even ontbijten, want een belangrijke dag vandaag in de Bokkerrijk. Vanmiddag de grote optocht en vele activiteiten. Ja. Kortom, het wordt feest. Het is al feest. Het is zeker feest, sorry. Ja, zeker. Tot straks. Is vanmiddag de grote optocht en dat is natuurlijk een hele belangrijke dag hier in Valkenburg. Ik moet zeggen, ik heb het ook al gezegd, de prins ziet er gewoon, ik had iets anders verwacht, maar de prins ziet er uitstekend uit. En ook zijn minister Dennis, goedemorgen. Goedemorgen. Die ziet er ook heel patent uit voor dit tijdstip, maar er werd net al wel vastgesteld dat het uniek is, dat de prins en zijn minister al zo vroeg. De prins samen met
toch een heel groot deel van de Raad van Elf. Ja, daarom blijven. Die heeft wel iets moois gedaan. Ja, ik ben er ook ontzettend trots op. De mannen zien er allemaal prachtig uit en de dame ook nog. Er zit een tafel vol met mensen van carnavalsvereniging Merlitophile, zeg ik het zo goed? Nee. Oh, dat gaan we alweer. De Merlitophile 1879. Dank u wel. En Joep, luisteraars, is een moelenmaker. De moelenmaker van de vereniging, ja. En dat betekent praatjes maken? Praatjes maken en presenteren naar buiten uit, ja. Meneer de moelenmaker, wat ik graag van u zou willen weten. We hebben van het weekend in het nieuws gehoord dat het carnaval enigszins versoberd was vanwege de gebeurtenissen met een andere prins, verderop. Hoe is dat hier in Bokkenrijk gegaan? Nou, we hebben inderdaad van de samenwerkende Limburgse vastelandsverenigingen hebben wij dus een schrijver gekregen. Een e-mailtje, ik zie hem hier. Een e-mailtje, ja. Dat hebben we zaterdag gekregen, zie ik. En wat staat er in dat e-mailtje? Het zal het even een stukje van voorlezen. Niet te lang hoor, moeilijk. Nee. Als er nieuwe ontwikkelingen in de toestand van de prins voordoen, dan is het aan de lokale autoritair en jullie als vereniging zelf om maatregelen te treffen. Nou, daar schiet je ook wat mee op. Ja, daar schiet je niet veel mee op. Maar hoe is dat hier gegaan in Bokkenrijk? Hebben jullie ook je carnaval nog een beetje versoberd? Nee, dat kan het Waarom niet? Omdat de toestand niet veranderd is. Ja. Dus u houdt zich wel aan de voorschriften van de... Je hebt elk moment van de dag wel in de wereld ergens van die toestanden. Ja, dit is natuurlijk wel heel erg, dus erg betrokken naar ons toe. Ja. Maar elk moment in de wereld is wel eens ergens oorlog of zo. En een paar jaar geleden, dat is alweer heel lang geleden, hebben ze een golfoorlog gehad en hebben gezegd, we doen dus geen enkele buitenactiviteit meer. Maar dat doen we dus niet meer. Dan kun je nooit meer carnaval vieren. Nee. Er is altijd wel ergens iets aan de hand. Nee. En het carnaval gaat over het vieren van het leven, meneer de prins. Ja, dat is eigenlijk een moment voordat je gaat vasten, nog even met z'n allen er tegenaan gaat. Ja, en het is niet alleen dat natuurlijk, maar het is gewoon even uit de band springen, even anders zijn dan wat je in het dagelijks leven gewoon bent. Het wordt veel in verband gebracht met alcoholmisbruik. We hebben even een rondje gedaan, de NOS heeft van het ziekenhuis gebeld. Het is eigenlijk vrij rustig geweest. Er is één incident in Maastricht geweest waar iemand een hersenbeschadiging heeft opgelopen omdat hij te veel alcohol had genuttigd. En ook hier in Bokkenrijk is een vervelend incident geweest met een vuurwerkbommetje waarbij een meisje door de veen gewond is. Ja, dat is heel jammer en ik betreur dat ook ten zeerste. Want als je kijkt, 25.000 mensen waren hier die donderdag op de been voor het Ouwieverbal in Maastricht, Ouwieverbal. Maar het probleem is dan dat, eigenlijk is dat één incident, maar ja, het is wel heel jammer dat zoiets gebeurt, want we zijn ook naar degene die dit gebeurd zijn, ook op zoek gegaan en hebben we hard onder de riem gestoken. Prins Jeroen, hartelijk dank. En Joep ook, Bokkenmaker? Moelenmaker, pardon. Praatjes maken. Praatjes maken, ja zeker. Een kopje koffie nemen? Dat vind ik ook. Praten we dadelijk wel verder. Door. Ja, zo is dat. Mokken maken. Maar ik wil even op dat bier inhaken. Ja, nee, we gaan helemaal nergens meer op inhaken. Het is klaar. Dank. De tijd was op, praatjes maken. Ja, luisteraars, goedemorgen. We zijn hier in het Valkenburgs. U hoort op de achtergrond de ode aan Valkenburg. En we zijn natuurlijk in de uitzending van De Nos. En hierbij staat bij Mark Robin Visser, die ons interviewt aangaande alle activiteiten in het Valkenburgse, aangaande onze prins en aangaande dus de hele sociëteit. Maar we vinden het geweldig dat De Nos hier vandaag aanwezig is. We gaan nog meer opnames maken in het Valkenburgse. Maar wij willen graag als dankjewel natuurlijk, Mark, heel graag decoreren met de hoeshoorn van onze stad, Prins Jeroen I en minister Mark. Met gedecoreerd door de prins? Ja, zeker, door de stadprins van Valkenburg. En we gaan nu decoreren. Heren, weer aan het salut. Oh, wat prachtig. De prins maakt mij nu een fantastisch plakkaat om. Moet u nog iets zeggen? Nee, want ik moet even nog wat naar de prins. Nou, dit is mijn huishouden. Dat is eigenlijk voor iedereen die eigenlijk iets voor de vastelavond, dus voor de carnaval en de Valkenburg, die ook niet en ook normaal afgedrag willen we dit geven als respect voor hun. Dank u bijzonder en ik heb begrepen, zolang ik deze plakketten draag, hoef ik geen rondjes te geven. Precies, als ik aan binnenkom en u heeft hem niet om,
Dan ben ik aan de beurt. Precies. Ja. Dan krijg ik een pilsje of een cola. Ik hou hem deze hele week om. Ik ben er bijzonder dankbaar voor. Minister, u bent eigenlijk de assistent van de prins. Klopt, ja, de rechterhand. U gaat mij nu meenemen. Ja, klopt. Vertel waar we heen gaan. We gaan nu kijken naar een groep uit Bergen tot Leiden, de Vreugde voor het Leven. En die bouwen ieder jaar een fantastische wagen. Hebben een aantal keren de optocht gewonnen. En daar gaan wij naar kijken. En u mag niet mee, prins? Nee, ik mag dat allemaal nog niet zien. Dus ik mag pas om 12:30 worden opgehaald. En dan ga ik zelf ook naar de optocht kijken, zeg maar, die dan voor mij langs gaat komen. De prins gaat nog even te bedden, denk ik zo, dat dat even wel fijn voor u zou zijn. En dan gaan wij met de minister en de secretaris, meneer Jos, gaan wij naar de wagen kijken, op inspectie. En die plaketten, die hou ik dankbaar op de borst. Heel mooi. Zeer bedankt. Ja. Heb ik nou ook een titel, meneer Loes? Of hoe heet dit nu? Je bent meer eregast, erelid. Ik ben erelid. Hoor je dat goed? Je hebt een huisvrouw. Dat wil heel wat zeggen. Ja, kijk, niet iedereen, Marcel. Geen flauwekul. Ja.